De beschuldigings van GroenLinks joert onder het adres van het zoutfabriek liegen er net om. Frisia zou de bijdrage van 2 miljoen euro allinnig jaan als de provincie en de gemeenten allemaal werking jouwen aan zoutwinning onder de Waadzee. Er mogen er geen claims meer in zinnen worden als er in de toekomst keer is door zoutwinning. Bij Frisia gaan ze harden joert vernuiveren over de beschuldigings. Dat geld waar het over gaat, dat gaat over de maatregelen nodig om waterhuishouding etc. als gevolg van bodemdaling die negatieve gevolgen ervan teniet te doen. Dus eventuele andere schade die aan gebouwen of wat dan ook zou ontstaan, heeft daar helemaal niks mee te maken. En daar blijft Frisia gewoon verantwoordelijk voor, conform de afspraken die er nu al zijn. Dus waar mevrouw Groeneveld dat vandaan heeft, ik heb geen flauw idee. Meer dan een ierlien binnen de afspraken tussen Frisia, de provincie en de beide gemeenten Vrensje-Teradil en Haas besprutsen. Het binnen diezelfde afspraken dat GroenLinks nou kritiek op had. Wij hadden net vregen van hoe zit dat correct? Nou, door het Kramer het uitlijn doet wij het gebiedsplan behandelen. En Keersenhef waar het in meerderheid in de steden Keersenhef wat barjen onder de Waadzee en soort. Maar door hierbij net in de gaten de conclusie die het BNW van Haasluts, namelijk geen kwijting, geen yield. Als dat zo is, dan is het een verstrengeling, vind ik, van belangen. Dan worden wij onder druk zetten met yield om oor te zien van claims. En dat kan natuurlijk niet. Het is nou onverantwoordelijk deputaire Johannes Kramer om de grote twijfels van GroenLinks voor te nemen. Kramer had al een miljoen dat er hem net vinden in de beschuldigingsrichting Frisia zout.